gisteren dan weer. Zaterdagavond, op de sport met muziek. Kijk maar naar ons publiek. Zaterdagavond, kijk daar links zit Frits Benninger en Peter Post. En daarnaast drinkt heel Ajax een appelmost. En op Biersma en Kraak zijn vandaag in de kost. Zaterdagavond, Anton Geesink zit ditmaal niet op de mat. Schuld de boeien rijden hier geen banden plat. Aderkok hoeft bij ons heel beslist niet in bad. Weet wat u doet op dit moment? Of uw vader staat te spoelen, in uw eentje staat te sjoelen, of misschien naar onze show aan kijken bent. We zouden graag willen weten wat u doet op dit moment. Of u ziet de zwarte pieten met een kamer vol visite, formulieren in uw voor de voetbalpool. Had ik u alleen nog willen vragen, meneer Sleeswijk, of het lastig is dat ik uw show zou kunnen zien, is dat moeilijk? Nou, het is niet lastig. Het zou zelfs een eer zijn, maar u treft het niet, want het is een vrijgezellenavond. Oh, het is nu, oh, het is vrijgezellenavond. Oh. Ja, dus het mag eigenlijk niet. Nee. Nou ben ik, ik kan vrijgezellig zijn, weet u. Daar heb ik daarop gerekend. Ah. Ik heb een verrassing voor. Ik heb iets voor u meegebracht. What burns and grows without flame? What limbs and grows without rain? What brings a smile, lasts for a little while, then makes me cry without shame? How can you please me then, torture and tease me, and do it in the name of love? Waarom ik jou getrouwd heb, is er nog steeds een groter raadsel, weet je dat? Nou, volgens mij moet ik het in een vlaag van verstandsverbijstering gedaan hebben. En de taal die je vanavond hebt uitgeslagen op die party, zeg, dat was chic. Wat een taal, ik heb nog nooit zoiets gehoord, weet je dat? Van sommige woorden wist ik nog niet eens de betekenis. Als ik jou wil beschrijven, dan moet ik dan nieuwe woorden verzinnen. Dronkendruil! Ze zijn op tijd, staan om haar heen. Ze lieten haar zo vaak alleen, maar nu is iedereen bij mama. Haar zwarte haar werd zilvergrijs, haar hart was mild, haar liefde wijs. Het afscheid valt haar nu niet zwaar, ze kwamen allemaal voor haar. Ze waren vol speeld op de oude in de hand, want de beentjes van de poel. Het is een feestje in het klein, want de zorg wordt niet gedaan bij het orgel op de linde kraan. Bijvoorbeeld voor een middel voor je maag. Ook met uw maagzuur kan men een gat in het tapijt branden. Dat is het. Oh, Jantje, houdt je wel aan mijn baan. Oh, maar niet goed.
Pipshuis. Dokter Rossi, u heeft te lang in dat ellendedorp geleefd. U bent geheel overstuurd. You could do something like this. Dus zit men maar bot op de kijkgelden buit. Zaterdag.